je mee op avontuur, naar de stad of de natuur. Kom, dan trekken wij de wijde wereld in. Ga je mee, ik heb een goed idee. Met Prins en Ploes, de liefste hond en poes. Ze beleven alle uren, de mooiste avonturen. Dat zijn Prins en Ploes, dat zijn Prins en Ploes. Ga mee met Prins en Ploes. Dag lieve puppyvriendjes en vriendinnetjes. Wat leuk dat jullie allemaal kijken. Ik ben Prins de Hond. En samen met mijn beste vriendinnetje Ploes de Poes woon ik op de boerderij van ome Bas en tante Riet. Maar vandaag ga ik voor de allereerste keer een dagje naar het strand. Want op de boerderij hebben we geen strand. En de zee heb ik nog nooit in het echt gezien. En ik ga ook kijken welke dieren er allemaal onder water leven. Oh, ik ben toch zo benieuwd naar de zee. Maar wacht eens even. Ik zie helemaal geen water. Jullie wel? Ik ga gewoon zoeken. Kom mee! Ik vroeg de weg aan een mevrouw op de fiets. En ze wist waar de zee was. Fijn. Bedankt hoor. Dag. Dag. Ja, daar is de zee. Hoho. Ik heb het strand gevonden, maar oh, dat zand kriebelt wel aan je pootje, zeg. Oh, wat een hoop zand. En op het strand lag een emmer met een schep. Oh, leuk. Ik kreeg het idee om een zandkasteel te bouwen. Ik schepte en ik schepte mijn emmer vol met zand. Zo. En toen, tada! Oh nee, de toren bleef niet staan. Oh, gelukkig kwam daar mijn vriend Leandro om me te helpen. Leandro zei dat we water nodig hadden om een kasteel te maken. Oh, hahaha. Nu nog een keer proberen, met zand en water. Heel goed, Leandro. En samen met Leandro lukte het wel. Tada! We vonden ook nog hele mooie schelpen op het strand. En we legden ze in de emmer. Wat is het strand toch leuk, hè? Poeh. Nou, ik ben wel een beetje moe. En jij, Leandro? En heb jij ook zo'n dorst? Lekker wat drinken. En toen ging Leandro weer met zijn papa en mama mee. Dag, Leandro. Dag. Dag. Dat zijn Prins en Ploes, dat zijn Prins en Ploes. Ga mee met Prins en Ploes.